De nervus vagus die bestuurt het lichaam, dus het autonome zenuwstelsel en bestuurt organen zoals het hart en de darmen en de maag. Als de werking van de nervus vagus is verstoord, dan kun je wel veronderstellen dat je daar symptomen door krijgt die wel worden gemeld bij ME/CVS. De HPA, stressas, is de Engelse afkorting voor de hypothalamus-hypofyse bijnieras. Dat is een stressas die regelt dat er stresshormonen worden aangemaakt als er een dreigende situatie is. Die stresshormonen zijn nodig ook om die dreigende situatie te lijf te gaan. Die stressas die staat onder controle van zenuwcellen in de hypothalamus, in de hersenen. En wij hebben gekeken of die stressas heel actief is of niet actief is, en ME/CVS. En wij vonden grote veranderingen. En het ziet er naar uit dat deze as ofwel heel actief is of juist heel weinig actief is. En wat er nou precies verandert en hoe dat zich vertaalt naar de stresshormonen, dat gaan we nog uitzoeken. De hormoonbalans, dat is wel een complex woord, want we hebben heel veel hormonen. Maar een belangrijk hormoon is stresshormoon cortisol. En dat is ook wat wij onderzoeken. En dat kan een belangrijke rol spelen bij ME/CVS, omdat cortisol dus ervoor zorgt dat de suikerhuishouding en de energiehuishouding op peil blijft. En is afgestemd op wat er in de omgeving of gebeurt van de persoon met ME/CVS. Dus het kan een belangrijke rol spelen. De relatie tussen de hypothalamus en de rest van de hersenen kan zeker veranderen. En de activiteit in de hypothalamus is veranderd. Dus wat dat betreft zou dat een weerslag kunnen hebben op andere hersengebieden. En een van de dingen die de hypothalamus naast het regelen van het stresshormoon ook doet, is het regelen van de autonome respons. En die autonome respons die regelt weer wat ik eerder zei, veel dingen in het lichaam, zoals hart en als darmen en als ook de afweerrespons. Dus het is wel een heel belangrijk gebied, die hypothalamus, voor ME/CVS. Een overbelast brein. In principe moet het brein alles aankunnen. Alles wat er gebeurt in het leven en wat je wilt doen en je lichaam aansturen, moet gewoon kunnen. Als het overbelast raakt of als dingen niet lukken, dan lijkt het overbelast. Maar dat betekent dat er iets misgaat in het brein. Dingen in het brein functioneren niet goed, zodat ze niet aan de vraag kunnen voldoen, zeg maar. Dan lukt het niet meer goed om je te concentreren. Het slapen gaat niet goed. Het nadenken gaat niet goed. Het begrijpen gaat misschien zelfs niet eens goed. Dat betekent dat het misgaat. En dat betekent dat het brein niet kan leveren wat het zou moeten leveren. En je kan eruit concluderen dat het dus hoogste tijd wordt om te gaan kijken in dat brein waarom het niet kan leveren wat het moet leveren. En waarom het misgaat bij ME/CVS.